Dit weekend is het Nationale Bijentelweekend. Omdat volle bijensoorten weer bedreigd, is het belangrijk om meer over bijen te weten. Imke Peersaal uit Ieën vertelt waarom bijen zo belangrijk zijn. Nou, bijen, ik denk als onderdeel van alle insecten zijn ze heel wichtig, omdat ze zorgen voor de bevruchting en ze binnen tegelijk als nut voor het eten voor vogels. En indirect, zonder bijen hebben we ook geen bestaan hier op Ierden. Dus het is, we zorgen dat een heel protte, maar ze hebben zeg maar een hele belangrijke waarde voor ons Ierden. Er binnen wel, ik geloof, zo'n 150.000 insectensoorten. En de bijensoorten, nou, dat zijn echt duizenden. En in Nederland hebben we dan voor die nationale bijentelling hebben we wel 400 bijensoorten die we hier in Nederland hebben. Dus dat is echt gewoon, als het erbij stilstaat, dan is het immens hoeveel insecten we moeten in ijs hebben. De bijenkaart die is fine kist, dan kist heel duidelijk de soorten onderscheiden. En ja, omdat ik imker ben, kijk ik al heel gauw zien van dat is een honingbij. En een hommel kist onderscheiden van een wilde bij, omdat dat gewoon die is volle behaard, zeg maar. Maar daar heeft ook gewoon echt de lietse bijensoortjes die lietser binnen dan de honingbij. En dat is ook een wilde bij. Dus daar heeft echt een heel grote soort hassen. En dan, ja, het makkelijkste is om er een kaart bij te hebben om even te zien welke soort het is. En dan, ja, dan op het hiem en in de tuin, dan haast al gauw maar een kaart van 20 soorten, kun je een heel eind komen. Ja. Om het uitsterven van bijensoorten te voorkomen, kunnen wij zelf ook wat doen. Ik denk het mooiste zou wezen als er gewoon een stukje geworden laten. Dat de hienstebloem er zit en de wegenbrei en maar de liefjes. En die hoekjes die wat wild binnen, daar kan ik een hommel tussen wezen. Die kan in een oud vogelkastje zitten gaan en dat is het allerbelangrijkste. Dat ze gewoon een stukje natuur hebben in de tuin. Ja, het zit heel mooi aan, joh. Ik kist even de kaart in het voor, op een site kist die kaart van welke soorten de stellen kist. Kist in het voor even wat bekend. En dan is het in jouw oerke, als het een beetje mooi zonnig warm is, dan kist even jouw oerke een rondje meidje en zien was het inkomst. Als het mooi waar is als nou, dan krijgen we een heel mooi bijentelweekend. Ja.